En nou? Wij hebben in Heerenveen niks meer te zieken. En de oude jongens? Die voetbal je al niet meer. En de jonge jongens, die ben het goed genoeg. Ze zetten een mandekker op mij. En Heerenveen, dat ken niks meer. Ze zeggen dat is toch net meer voetbal je kist. Enschede. Kom op. Wij gaan naar Enschede. Weten jullie wel wat jullie doen? Waar is jullie clubtrouw gebleven? Arme jongen, moet jij voor het vuige geld naar Twente gaan? Blijf hier, lieve jongens. Zegt Friesland je niks meer? Zegt Heerenveen je niks meer? De vereniging, de club. Alles waar wij al die jaren voor hebben gevochten. Weet het net. En na je tijd. Heerenveen, dat is Heerenveen net meer. Maar Abel, leven, jongen, wat zieke stoon nog Safir van Hoes. Blauw Jerre, daar ben ik geen idealisten meer. Blauw Jerre, leven, jongen. Du bist 34. Du bist oud. Wij gaan naar Enschede. The best is yet to be. Wat zeist? The best is yet to be. Keer Sera, Sera. Wat zeist? Whatever will be, will be. The future is ours to see. Que sera, sera. No, sir. Vaarwel dan. Volle lok. Ik ontrin mijn Nederland net. En zil royaal mijn pad betelje. En zonder klacht of trien de uiteinheid. Een libben dat bij leefde bloeit en bled.
Van 11 kerels die de knuisten ballen en een kracht ontwikkelen die de tegenstander eenvoudigweg tegen de vlakte smijt. Wat een prestaties op dit mystieke terrein. Wat een bovenmenselijke wilskracht van 12 kerels. Het is bijten op je tanden tot ze knarsen. Wat een vreugde. Wat een explosie van de geest. Wat baat dan nog lijndekking, mandekking, stopper-speelsysteem. Het zijn de mysterieuze krachten in de sport. Zo'n gekke wedstrijd heb ik van mijn leven niet gespeeld. Welcome to Los Angeles! Abe, welkom in Los Angeles. Een Friese stijfkop in Amerika. Zo zie je maar een balletje kan raar rollen. Ja, voetbal is nou eenmaal internationaal. Er zijn meer mensen die voetbal begrijpen als Engels of Chinees. Maar jij bent toch een echte Heerenveender? Voor mij ben je altijd een exponent uit de regio gebleven. Maar we waren wel als Nederlands kampioen geworden met Enschede. Abe, ik hoorde van je ongeluk. Ik ben normaliter niet zo'n contactman, maar ik was bijna bij op bezoek gegaan. Ik zou toch niet graag met je willen ruilen? Toen ik in het ziekenhuis mijn tweede hersenbloeding eroverheen kreeg, toen wuifde ik al een beetje met mijn handje. Abe, dacht ik, het is gebeurd. Op het terugweg van de training met de studenten. Het enige dat ik weet, dat ik in een tuin tot stilstand kwam. Abe, dacht ik toen, hier klopt iets niet. Ik kon geen arm meer bewegen en mijn benen voelden lam aan. Ik had nog nooit geen hoofdpijn gehad. En in één klap uitgeschakeld. Nou ja, tenslotte viel het allemaal toe. Klaar.
bevalt de rust? Rust? Ik kan nog niet meer zelf voetballen, maar ik doe andere dingen. Kaarten, biljarten. Voetbal kijken heb ik momenteel niet zo'n belang bij, maar ijshockey. IJshockey. Zo snel als dat gaat. En zoveel goals er vallen. Daar hoef je nou in het voetbal niet meer om te komen. Dus, zo gaat het hier om en toe. Wat een drukte. Voetbal is overal hetzelfde, maar hier wil men ook een stuk show zien. En dat gaat er weer gepaard met een stuk commercie. Ja, Het is een miljoenenbedrijf en dat moet dus renderen. Een leuk talent dat ik uit Europa op de kop kan duikelen, ziet men hier als rendementswaarde in exposure, zoals men dat voor de Ja, sponsor ze noemt. hebben hier ontzettend veel toestanden. Je moet het als één machine bekijken en zo'n voetballer is dan een onderdeeltje uit zo'n machine. En dat vertegenwoordigt een bepaalde waarde. En het moet als afzonderlijke bijdrage aan het geheel functioneren om de doelstelling te halen, namelijk dat de sponsors aan hun trekken komen. Toen ik mijn trainersdiploma B haalde dus, met de hoogste cijfers van de hele ploeg. Toen zeiden ze van de bond, doe nou A ook. Maar ik dacht, Abe niet doen. Als trainer ben je een half jaar hier, dan weer 2 jaar daar. Nooit geen vastigheid. Nooit geen tijd om het op te bouwen. Vrienden, en je moet altijd doen wat zij willen en niet wat jij wilt. En ik wil doen wat ik wil en dus doe ik dat dus niet. Is het altijd zo flauwekul hier om de wedstrijd? Dat heeft met televisie te maken. Dat is een reusachtig belangrijke media-exponent hier. Straks bedenken ze nog time-outs. Kunnen ze in die tussentijd mooie reclame maken voor de televisie. Ja, toen ik in 1974 het totaalvoetbal introduceerde, het beestje moet een naampje hebben, was ik de eerste. Maar als ik het niet gedaan had, dan was het wel een paar jaar later gebeurd. Niemand is uniek, maar je kunt wel als eerste zien wat eraan staat te komen. Dat heeft met feeling te maken, vingerspitsengevoel. Maar je hoeft het er niet mee eens te wezen. Nee, dat moet in je karakter passen. Jullie waren altijd wat eigenwijs, zolang als jullie zonder stopperspeelsysteem speelden. Maar Abe die schopte er altijd meer in dan ze tegenkregen. Ja, dan win je dus. Abe, ik moet me verexcuseren. De poppenkast is bijna over. De mannen komen het veld op. En we gaan eens kijken of we de tegenstander een loentje kunnen leggen. Nou, ik kan me er wel mee verbazen als ik me niet meedoen hoef. Ik wou ook niet graag met jou ruilen. Veel succes verder, Abe. Mevrouw Abe, sterkte. Het beste, coach. And here is our coach. Give him a big hand. Rhinus Mako! Hé, toen was ik wieten. Jokste? Toen was ik wieten. Wist nou wat van die wedstrijd in Ajax? Ja, wat een sensatie, hè? 5-0 achter. 5-1 met de rust, dacht ik. En zo wat een kwartier voor het aflopen. Een kwartier nog. Maakten we in het laatste kwartier nog 6 doelpunten. Wie het echt, hè? Ja, echt. Ik herinner me nog alles. Ik bedoel, elke goal. Daar is het 2 neerst. Nee. Daar bij die greppel. Ja. En daar in, bij de sleet. Bij de greppel en bij de sleet. Twa. Oren naast wie leeg. Dat liekste.
Trapen er middenin. Do hast ik alles in de gaten, do. Wie is weer mijn gedachten bij vroeger? Do hast ik alles in de gaten. Tuurlijk. Waar kent mij? Wie kent mij? Ja, Wim, Tiem en Mollo, die kennen mij. Voor de rest, wie ik een verdette, een held, een droom. Ze kennen me niet. Ze kennen alleen de aanbod die ze in me zien willen. Ze kennen me niet. Do kent mij. Waar het mooi mee is beiden. Ja, wij hebben het mooi met ons beiden. Wist je wel zeker dat je mij kent? Ik ken die nou wel, zo ongeveer. Ja, hè? Do hast mij vaak verrast. En waar ben ik dan? Waar sto bist, Abe? Do bist een ster. Do bist mijn ster.